Ja, steekt iedereen in de auto. Zodra het bekend is, dan wordt de deken opgelegd. Bij de Brorren Visser van Waterswaard is inbrutsen. Jonken een flink bedrag binnen ek persoonlijke aantinken stellen. Gwot met een emotionele waarde die het voor de man van 81 en 76 hier net samen te vervangen binnen. Het spaargeld, hoeveel krijg ik het spaargeld voor de hypotheek speelt dat wel als een matte. En dat juwelenkistje mij, ja, het juwelenkistje bij dus met wortel erin. Het jout wordt en Ja, en zelf zilver kettingjes en Jo, zus, dat had ze alle in mijn naam. Maar waar had dat alle in mijn naam? de dader. de dader. De dader had het mijn naam. De Brorren wien een oerke van hoes en doet ze waarom kwamen, stie de voordeur riepen. Omdat er geen braaksporen voelen binnen, denken ze dat de dierder een bekende is. Zeiden we allemaal, ja. Denken we al. Denken we allemaal. Ja, dat zijn de politie ook, hè. Het was vooral je was. En die zijn nekwoord, hij zei, dit had een bekende was. Ik de deur vast deed, toen we voortgingen, toen we thuis kwamen, stond de deur riepen. En toen we de rechtstreeks naar mijn kamer gingen. Dat die had ik wel weten wat we beide sliepen. Ik sliep net bij hem, ja. Nee, ik sliep niet bij hem. Hij sliep op de ene en ik op de in de midden. Maar de rechtstreeks heen gegaan. En vooral dat ze de jonker die in bed was daar. Ik ben heel blij dat de jeugd helpen willen. Ondernemer Epi Kooistra is al goed 30 jaar bevriend met de markante Brorren. Doet er jaren wat er bad wie, twijfelen er geen moment. De Gerrit met zijn neef, Gerrit Kooistra, zette er een crowdfunding op om de Brorren financieel een steuntje in de rug te gaan. Dat is echt alles mijn naam. En de mensen hebben er vreselijk onder te lijden, de beide hartpatiënten. Dus het is wel heel erg, ja. We wat kregen, we een beetje fatsoenlijk eten kennen, zo dingen. En dat we dit een beetje veertig kennen. Ja. Ja. Maar dit veert goed. Als er gewoon bijna dit u zag, trostscoren kennen. Daar ben we ook zo dankbaar voor. Ook voor de steun, maar ook voor als ze dat voor ons doen. Ja. Want ze dienen gewoon alles. De recycling en alles en nooit geen commentaar, altijd weer alles goed. Ik ben gewoon een hele beste man. Ja, zeldzame figuur, mag ik het wel zeggen. Dus het trekt het jou dan ik wel wat een hoekkamer is. Ja, dat trekt het u echt. En daarom doen we dit ook. Dat wil echt van hen doen.